We gaan op zoek naar twee fijne secundaire kleuren van het blauw. En dat gaan we doen met de ultramarijnblauw donker. Die heeft een iets tikkie rood in zich. En de magenta, de magic magenta. Old Holland magenta. We gaan het doen met de ultramarijnblauw licht. Met het Scheveningsgeel citroen. Om tot een mooi groentje te komen. We gaan hem eerst eventjes met een tikkie transparantie. Dit is de lichte, dit is de wat donkere. Even over die twee uitgeschilderde kleurstroken zetten. Dit is de lichte. Laten we eens even kijken. Die erbij. Zo hier. Uit kunnen strijken zodat je hier die groen varianten in die transparante sfeer ziet. En dat doen we ook natuurlijk met de ultramarijn donker over de magenta. Dan zie je hier al die enorme diepe violette toon ontstaan. Eerst nog even ietsjes opdonkeren. Ja, daar komt hij. Die hele lichte violette tonen hier. Dan maken we die nog eventjes iets sterker. De top af aan. Even ook met die lichten nog iets sterker neerzetten. Zodat je die groene, die heldere groen ziet ontstaan. Die mengingen. We gaan hem ook nog eventjes mengen. Ter plekke. Klein beetje geel erbij. Lekker mooi, helder groentje. Daar even neer. Als referentie. Kijken we ook nog eventjes een beetje wit erbij. Die variant. En zo heb je dus eigenlijk. Dan voor je palet kun je alvast die tinten zien. Gaan we ook even doen met magenta. Prachtige violetje wat eruit komt. Hoop. Deze tint maar ongeveer nemen. En een beetje wit. Om te kijken hoe die in zo'n lichte variant is. En voilà. Twee mooie secundaire kleurtjes gemaakt met blauw.